Goedenavond, welkom bij Tonny's Vanilletip. Niet in de huiskamer, maar in Venlo. Bij Sounds, de nummer 1 van de platenzaken. Gekozen door de vanilleliefhebbers. Dus geen jury of niks. Kom met naar binnen, want hier loopt me het water uit de moel. Dus hier naar binnen gewoon. Kom met. Hey, heb je ze gezien? Daar staan ze, kijk. Hey, kijk eens wat daar staat. Allemaal platen. Niet hier, dat zijn cd's. Nee, geen cd's. Nee, alleen de plaat. Hier, kijk hier. Vinyl. Vinyl, hey. Hey, is dit lekker of niet? Hey, maar weet je wat dit is? Dit is allemaal nu. Dit is nu uitgebracht. Geen enkel tweedehands. Dit is allemaal nu. Daar was ze toch gestuurd van 2016. Allemaal nu hier van ja, hier ben ik gek van. Nou, dit moeten ze me niet flikken. Dat is die platen allemaal scheef. Dan moeten ze netjes in het bakje zitten. Maar ik zal de geest aan Geert voorstellen. Geert Rietse, van de eigenaar van Sounds. Hoi. Hoi. Welkom. Doe welkom. Wat fijn dat we mogen komen. Ja, tuurlijk. Van eerst gefeliciteerd met de nummer 1 platenzaak. Oh ja, ik moest al even denken, dat is alweer even geleden. Ja, maar ja, toch. Goed, ja, ik bedoel, zeker. Ja, hartstikke leuk. Hey, superleuk. Maar ik zie niet alleen maar nu je vinyl. Ja, dit hebben we sinds een half jaar. Staat dit nu hier op A-locatie, zeg maar, in de winkel. Ja, dat rij van eerst helemaal achterin staan boven. Maar het is zo actueel, dan moest het meteen bij u lopen. Dat is natuurlijk... Zus wie vroeger. Ja, die opmerking mij bij iedereen. Oh, sorry. Nee, maar dat huurde voor heel veel, ja. Waarom is dat weer zo'n hot item aan het weer? Je bedoelt, veer zijn er nooit weg van geweest, maar wat is een hand? Wat gebeurt er weer allemaal? Jarenlang hebben heel veel mensen helemaal niks gehad. Ja, ze hadden downloads, ze hebben streamingdiensten. En dat is de vinyl, dat is geen concurrentie. Dat is zoveel mooier, een LP. Dan die streams en downloads. De bedoelde belevenis, de hoes, het lezen. Jarenlang was er niks in feite. Ja. Mensen, althans voor veel mensen. Ja. En ineens merken ze dat die enorme emotie wat zo'n plaat teweeg brengt. Dat hebben van zo'n plaat, dat koesteren. Dat vasthoudt en het ruiken. Dat verschil is te groot. Kom, we gaan naar boven, we gaan kijken wat daar staat. Nee Geert, wat hebben ze hier allemaal? Oh my god. Ja. Oh, ongelooflijk. Wat staat hier allemaal? Dit is voornamelijk tweedehands, maar ook het genres wie jazz en soul, blues, Amerikanen, dat zijn dan ook nieuwe LP's. Maar dat zijn nu, hier staat het op. Dit is 80% is die tweedehands. Maar jong, dat zou op mijn zolder zo staan. We gaan eens gaan luisteren. Zo wie je gewend zit, dat brengt ook natuurlijk muziek en de gast gaat vertellen over zijn muziek. Maar ik wil beginnen met soekersmuziek. Soekersmuziek is van het Franse woord secours, ja. Shudder heet dat. En zoekers, ja goed, mijn liefde van Afrikaanse muziek is heel groot, want daar heb ik helemaal de tip van Geert. Maar zoekersmuziek, dat is zo'n geweldige muziek. En daar heb ik één favoriet in, Diblo Dibala. En Diblo Dibala, dat is een meester op het gitaarke. Wacht, ik zal u heel even een pleitje laten horen, dat starten we nu in. En zo dadelijk dat hoog gitaarke hoort, dat is op zijn 15e, is dat, luister dat gitaarke, luister. Luister, dat gitaar. En dat is een van de snelste gitaristen die deze muziek zo kan spelen. Op zijn 15e speelde hij al bij Franco TOPK Jazz. TOPK Jazz. Toen is er verhuisd naar Brussel. Toen is hij in Parijs zich aangesloten bij Psycho Langa Langa, geloof ik. Klopt, ja. Psycho Langa Langa. En daar is Psycho Langa Langa is door Diblo Dibala is heel erg beroemd geworden. Toen is Diblo Dibala zich afgezondigd. Toen heeft er de groep was er Loketo. Loketo, ja. Toen is er met de groep Loketo weer gegaan. En daarna, ja, ik denk dat het weer over geld ging, heeft er de groep Machacha opgericht, waar er nu nog immer met optreedt. En het leuke is, en dat kan ik u laten zien, wacht, waar ze staan, kijk, hier, handtekeningen. Maar deze plaat is niet van mij, die is van hem. Dadelijk is als ik kwijt. Hey, dit op een festival, duizenden lui, alleen maar aan dansen.
Hoe ga je het over hebben, Geert? Wat gaat over... Nou, wat is die... toen hebben ze het over de liefde voor wereldmuziek, voor speciaal Afrikaanse muziek. Ja. En bij mij is het natuurlijk ook juist begonnen. En dat is nog iets verder. Ik tikte me aangestoken. Ja. Ik luisterde namelijk altijd naar het programma van John Peel, de legendarische DJ John Peel. En dat was voornamelijk deze tijd. Hè, punk, new wave, maar vooral punk, dit was voor mij. Kijk, ik ben al in de jaren 70 kocht ik West Coast muziek en uiteraard jaren 70 muziek, Eagles noem maar op. Maar ik was ook al heel snel ontvankelijk voor punk, want ik vond dat gewoon die energie, dat was voor mij gewoon de nier ook een rol op dat moment. Maar dat was dus John Peel, dat was dus het geëigde programma om de nieuwste dingen op dat gebied. De vroeger op Pinkpop nog tussen de bands, de plaatjes draaien. En dan moest ik voorstellen, hier hebben ze dus de Ramones, dat is vier man, dat is bas, gitaar, drum, zang. Kappa, kappa, hey, 1, 2, 3, 4. Ja, de Peel, die reden dus gewoon in één keer tussen die punkplaten en die moderne platen, althans volgens westers modern klinkende platen, reden in één keer dit, de Boondock Boys uit Zimbabwe. En voor mij is dat altijd een voorbeeld geweest van hoezeer muziek ook genetisch bepaald is. Want die hebben ook alleen maar bas, gitaar, drum en zang. En dan moest ik kijken wie dat klinkt. Steekt er goed. Wie omschrijft ze deze muziek? Wat is dit voor muziek? Dit is noemen ze jet-muziek. Jet? En de jet-muziek die was natuurlijk die ook die hoge gitaartjes. Die was aan de ene kant beïnvloed door de muziek uit toen Zaïre, tegenwoordig Congo, dus de Sikus. En aan de andere kant speelden die eigenlijk gitaarluikjes, die waren gebaseerd op hun eigen traditionele muziek, namelijk de doempiano, de mira. Ja. En daardoor kreeg ze die snelle luikjes. Dus, en ook die ritme, en dan in combinatie met die ritmes, ik vond dit weer te huren tussen al die punk, ik vond dit een godswonder, dit. Wie oud was het toen? Ja, wat was ik toen? Dat is een portefeuille voor 30 jaar geleden, dus toen wie oud was het? Tegen de 30. Dus ze toen al een zaak? Toen hadden we al een zaakje, zeker. En dat was ook de reden dat ik altijd nog die BBC-programma's luisterde. En Peel, dat was het gewoon. En ja, bij mij is het op een gegeven moment nog veel erger geworden. Ik vond dit zo prachtig, ik vond dit zo ongelooflijk. En we gingen wel een vakantie in plannen met mijn toenmalige vriendin. En van hij zoiets van, we gaan naar Zimbabwe met dit Peel. Die zei iedere keer van, dan was hij weer 2 weken weg geweest. En dan kwam hij terug van Zimbabwe met de allernieuwste plaatjes en dan draaide hij weer. Ik denk, dat moet ik heer, geweldig. Ja. En door in Zimbabwe, daar was het zo dat ze, door alles met bussen. En overal waar die bussen aankwamen, daar huurden ze de muziek. En dat kwamen van zo'n kleine stalletjes, daar waren ze die singeltjes, dus cola, toiletpapier en singles verkochten die. En ik weet dat ik toen op een gegeven moment een meisje aansprook van ik wil de nieuwste singeltjes huren, de nieuwste plaatjes. En dat dreigt me gert, een meisje zal 17 jaar zijn geweest, Madonna. Ik zei, sorry, maar ik wil uw eigen muziek. Ik wil uw eigen muziek. Geef ze dan van en dat meisje ging me zo'n ogen aan en er werd een pap erbij gehouden. En die begon zich door de nieuwste platen te draaien. En dat is echt geweldig. Ik heb 3 van die mapjes toe, dus ik heb me door de arm gekocht, die singeltjes. Allemaal op. Wat kostte die toen? Ja, die zouden 2-3 $Zim gekost hebben. Ja, dat is zo'n 2-3 euro ongeveer. Ja, dat is hem. Dit is zo magnifiek. Dit is niet zo snel en dansbaar als Sikus, maar dit heet soul. Hier zit zoveel gevoel in. Ja, maar dat heb ik ook met alle eigenlijk lam samen, met die emotie, met de dans. Ook langzaam is pakkend. Ik weet het niet. Het heeft iets, als het de orgel is, of de gitaar en vooral de zang, het heeft iets warmbloedigs. Er zit zoveel gevoel in. Ik bedoel, ik vond het zo uniek ook in dit lied. En nog steeds echt die uur kippenvel. Ja, ik zie het. Hey Geert, je moet er langzaam gaan afsluiten. Ja, jammer. Ik hoorde jij er allemaal te huren. Ja, nee, dat gaat niet. Even voor de luisteraars, als je ook een verhaal hebt bij een singeltje of bij een plaat, mail even naar dat e-mailadres wat hier onder in beeld komt. Dan nodig je goed voor de uitzending. Kent je over die plaat vertellen?
Ja, ik zou eigenlijk willen vragen of ze een tip van Geert is, maar ik denk dat we even het pleitje moeten doen. Dat is veel leuk. Of wat ze tussendoor nog in feite is dit niet in, maar ik wil hem wel even pakken nu. Maar luister me heel even Ja. voor de... Ja, dat blijft toch, jongens. We moeten naar Afrika, want daar is het te doen. Maar voor mij is Ja. toch Diblo. De Makutsu. Diblo die ballen, deze zit op nummer 1. Oh, kump. Kump. Wat heb je? Even nog de tip van Geert voor deze aflevering. Ja, dan houdt het op, man. Ja, dat is goed. Ja. Ik heb hier een van die geweldige reissues met David Sarole. Ja. Eigenlijk alle klassiekers komen weer opnieuw goed. Hier voor lang moeten wachten. Pharoah Sanders, dat is een tenorsaxofonist. En die is eigenlijk begonnen samen in de band van John Coltrane. Ja? En nou ja, deze plaat, dat is voor mij zo'n openbaring geweest, wie ik die eerste keer hoorde. Een aantal jaren terug heb ik die ergens tweedehands gekocht. Dit is jazz. Het heeft iets enorm spiritueels. Het is psychedelisch. Het is geestverruimende jazz, hoe moet het maar noemen. Kortom, tip van Geert. Pharoah Sanders, Karma. Pharoah Sanders, Karma. Geert, hartstikke bedankt. Heel Ik graag denk gedaan. dat we ze nog Kan gaan ik ook drinken. Ja, lekker. En dan bedank ik je ook. Tot de volgende aflevering. Tonny's Vanille Tip. Adieu.